Dronebeelden tonen aanzienlijke vooruitgang op het bouwterrein aan de Craneveldstraat, Hogeweg. Alle funderingspalen zijn geplaatst en de funderingswerkzaamheden zijn in volle gang. Van gevlochten wapeningstaal tot volledig gekiste funderingsdelen. Elke fase van de bouw is zichtbaar. Het storten van beton is binnenkort mogelijk. Ook de contouren van trappenhuizen en liftschachten worden zichtbaar, waardoor het project steeds meer vorm krijgt.